Troch een pleeg van larven is het haatfield van de Drachtster Boys nog altijd net bespielbaar. Na 3 uitnederlagen spelen de boys joet voor het eerst weer thuis op kunstgers. Zinstander is koprenner AZSV uit Aalten. Een verslag van Frederik Wijma. Voor Drachtster Boys dus eindelijk een thuiswedstrijd. 2 aanlossingen vanwege dat middenveld. 3 keer uitspelen. En nu dus, wilst de zinstander al om haar 6e competitieronde ondergang is, de 4e wedstrijd voor Drachtster Boys. En dit bad al direct in die eerste minuut. We gaan 15 tellen spelen en er is dan een prachtig schot van Wouter Roosjen. Wat maar krek niet onken de goal giet. Het hier natuurlijk een mooi beginwest in de koprenner. Maar het is AZSV die de score hierpen brengt. Doelpunt komt op naam van Niek de Veluwe. En dat betekent dat Drachtster Boys bietskoft met 1-0 achtersteert. Dan de wissel. Sikko Bauer komt in de ploeg voor ongeveer Herman Rozema. Alles op een aanval. En dit is zijn eerste actie. Net is 4 nijst en zag hier die wedstrijd samen weer hierpen lezen kent. Ja, bij die stand van 0-1 is er vanzelfs nog alles mogelijk. En de ploeg uit Aalten die wordt nog gevaarlijk. Rekt hier de Lotte en die houdt de wedstrijd dus iepen. Drachtster Boys weigert vanzelfs van alles. En die krijgen dan toch het deksel op een noos. Want het is Jessin Maskoui die de 0-2 in het net schoot. De wedstrijd ligt het beslikken. We zitten al in de blessuretijd aan. En dan nog 1 keer de lange bal. En daar is dan wel Sikko Bauer. Maar het blijft de eretreffer. De eerste thuiswedstrijd van Drachtster Boys eindigt in 1-2 in het najdeel dus van de Drachtsters.